Wat vinden Tweede Kamerleden van NS? Nog meer over e-bikes? En welk hulpmiddel van conducteurs brengen we naar het museum? Dit is NS Weekly. Hoi, leuk dat je kijkt. We beginnen met een record aantal boekingen voor onze internationale treinen. Dat blijkt uit de cijfers van NS International over het afgelopen jaar. Vergeleken met 2019 steeg het aantal verkochte tickets met maar liefst 6%. Opvallend daarbij is de slaaptrein, oftewel de Nightjet, die rijdt sinds een jaar ook van Nederland naar Zürich. Sindsdien reisden al ruim 100.000 mensen met de Oostenrijkse spoorwegpartner ÖBB via Dromenland naar de Alpen. De groei zet zich naar verwachting dit jaar door. Daarom een gratis tip van NS Weekly. Omdat tickets schaarser worden, loont het om reisplannen vroeg om te zetten in een boeking. Is er nog meer internationaal nieuws? Jazeker. En dat heeft alles te maken met die stijgende populariteit. Omdat Londen favoriet is, worden inmiddels plannen gesmeed om vanaf december een vijfde Eurostar te laten rijden tussen Amsterdam, Rotterdam en Londen. Wij van NS Weekly zijn ook fan en als er nieuws over is, dan hoor je dat uiteraard bij ons. Dan, dit zijn de collega's van de fietsenstalling van Maastricht. Een prachtige plek die 2 jaar geleden openging. En sinds deze week kun je er ook terecht voor een OV e-bike. Als proef zijn er 8 van deze elektrische fietsen beschikbaar. Als eerste maakte vrijdag president-directeur Wouter Koolmees een fietsronde. Hij deed dat samen met wethouder Aerts. Het is het 4e station in Nederland met OV e-bikes na Arnhem Centraal, Driebergen-Zeist en Groningen. Later dit jaar volgt een evaluatie. En straks in NS Weekly, wat vinden Tweede Kamerleden van NS? NS Weekly vroeg het hen tijdens een werkbezoek. Maar eerst een belangrijk hulpmiddel van onze conducteurs, dat is niet meer, het bonnenboekje. Of zoals het echt heet, het uitschrijven van een uitstel van betaling. Dat gebeurt tegenwoordig via een app. En waar breng je zo'n reliquie na jaren trouwdienst nou naartoe? We zijn vandaag in het Spoorwegmuseum om het allerlaatste biljettenboekje aan te bieden aan de conservator van het Spoorwegmuseum. Hallo Erik. Hoi, welkom. Hier is hij dan. Kijk eens aan, het leuk. Boekje. Dankjewel. En dat is best wel bijzonder, want het betekent dat we na 22 jaar dit papieren boekje onderdeel maken van onze spoorgeschiedenis. Nou, het is altijd hartstikke fijn als ze aan ons denken, hè? Want heel veel van dit soort spullen verdwijnen of komen veel te laat bij ons terecht. Dus ik was ontzettend verheugd dat ze dit allerlaatste exemplaar aan ons overhandigen. Het biljettenboekje is het boekje wat gebruikt is om boetes uit te schrijven in de trein aan reizigers die geen geldig vervoerbewijs hebben. En we hebben daar 22 jaar lang gebruik van gemaakt. Maar nu hebben we het niet meer nodig, omdat we een digitaal systeem hebben ontwikkeld. Wat gebeurt er eigenlijk nou met de boekjes? Ja, dat is misschien wel droevig voor het boekje, maar het verdwijnt in een hele donkere kamer. En dan blijft het liggen totdat we het een keer nodig hebben bij een tentoonstelling. Ik zeg dan altijd een beetje, ja, geeft de toekomst ook een verleden. En dat betekent dat musea ook moeten verzamelen, ook dingen van vandaag de dag. Dan een blik op afgelopen week. In de buurt van Gouda strandde donderdagavond een Intercity. Aan boord zaten zo'n 1000 reizigers. Zij en de collega's hebben uren vastgestaan. De storing kon niet ter plekke worden opgelost en het werd nog erger toen bleek dat ook het wegslepen niet lukte omdat ook die trein kapot ging. Uiteindelijk zijn de reizigers geëvacueerd. Een nare ervaring, genoeg reden voor een goede evaluatie en die is inmiddels begonnen. Voor vandaag en morgen zijn er stakingen aangekondigd in het regionaal streekvervoer. Dit kan gevolgen hebben voor je reis en we raden je aan om de website van de vervoerder in de gaten te houden voor meer informatie. En goed om te weten, de treinen van NS blijven gewoon volgens de dienstregeling rijden, maar plan je reis wel altijd kort voor vertrek. Weten Tweede Kamerleden hoe het eraan toe gaat bij NS? Om een beeld te geven nodigt NS hen regelmatig uit voor een werkbezoek. Zo kwamen afgelopen week D66 en BBB op werkbezoek. Ja, de NS is natuurlijk een fantastisch mooi bedrijf. Als BBB hebben wij met name bereikbaarheid in de regio's met name hoog in het vaandel staan. Maar ook veiligheid voor reizigers. Het is natuurlijk, als je in de rest van de wereld vraagt waar Nederland bekend om staat, fietsen en dat fantastische spoornetwerk. Hè, dat je gewoon zoveel stations hebt waar ontzettend veel treinen continu naartoe gaan, dat het allemaal mooi uitziet. En de mensen die dat doen, die leveren elke dag weer een topprestatie. Ja, ik vind het heel belangrijk dat het kabinet genoeg middelen, geld, hè, middelen ook uitgeeft om die bereikbaarheid goed te houden, om materieel goed te houden. Dat er voldoende personeel aangenomen kan worden. En kijk, we willen allemaal dat meer mensen met het openbaar vervoer gaan. Maar dan moeten we er ook voor zorgen dat de spoorverbindingen goed zijn, dat het materieel goed is. Dus wij vinden het belangrijk dat we daarin investeren en dat we dat
ook net iets hoger aanslaan dan investeren in nieuwe wegen. Want we hebben ook een klimaat wat we met z'n allen moeten redden. En daar is het openbaar vervoer ook een belangrijke oplossing voor. Komende tijd volgen nog meer bezoeken van andere partijen. En dit was NS Weekly voor deze week. Bedankt voor het kijken en tot volgende week. Hoi!